We volgen de ontwikkelings bij Aquazoo in Ljouwert. In deze uitsturing gaat Nano voor het eerst naar boeten. Komt ijsbeer Felix aan en wordt het ijsberenverblijf officieel openen. Het is maandje en Nano mij voor het eerst naar boeten. Hij twijfelt nog wel even of er nou naar boeten moet of naar binnen, maar dan gaat er dan toch. Hij is heel nieuwsgierig en wil het hele verblijf even testen. Björn is er blij mee dat het zo rustig verrint al hier. Nee, maar dit is heel mooi. Hij blijft gewoon kalm, hij onderzoekt alles op zijn gemak. Dus daar zijn we heel erg blij mee. Dus als hij zo doorgaat, dan hebben wij helemaal niks te klagen. En Nano vindt die camera achter glas ook wel interessant. Het wordt net lang of de vrachtwagen bij ijsbeer Felix zit van de door. Zo hij er wel echt in zitten. Dat zocht er wel uit als ijsbeer Felix. Nou, maar zo gauw mogelijk uitladen. Het nieuwe verblijf is 5000 kanten meter, met 12 losse helten en ook 12 losse nachtverblijven. Hier zal Felix eerst even wennen voordat de krijgt als Nano naar boetentak in. Dorine, Felix zijn verste verzorgster, is ook mij. Felix zou vorige week al komen, maar hij hield toch wat oors in de holle. Ja, hij schrok van het luik dat hij dicht ging, zeg maar. Toen deed hij zijn achterpoot eronder, zodat wij hem niet meer verder konden laten zakken. En uiteindelijk schoof hij achteruit, waardoor hij met zijn kont het hele luik omhoog duwde. Dus we kregen niet op tijd de vergrendeling erop. Dus het was niet veilig meer. Dus vandaar dat we hebben afgeblazen. Felix wie een oude hand om daar voor jongen te zwargen. Ja, hij heeft het vrouwtje gedekt en nu is afwachten of het goed gegaan is. En dat weten we in december. Dus, maar het zag er goed uit. Check. Lisa leidt nog even met de crew aan de andere kant. Ik zit aan de andere kant. Hoi. Felix had voortdurend na zijn reis al honger. En dat is mooi. Het is toch fijn als ze dan eten. Yay. Het vervier bleef natuurlijk een stressfactor. Want als je zelf heel veel stress hebt, heb je ook niet zoveel trek. Dus het feit dat hij dan eet, daar ben je wel blij mee. Je wil altijd dat je dier eet. Dus dat is wel heel goed. Felix checkt nog even dat er al naar boetentak in. En hoe zijn nieuwe verblijf eruit ziet. Maar daar moet er nog even een paar dagen op wachten. En je het mij Felix ook in zijn nieuwe verblijf. Maar eerst moet alles wel even skiën. Want als Felix één keer in zijn verblijf is, was er eigenlijk net bij. En de laatste hoorn wordt lijn aan het hekwerk. En dan is het Safir. Felix Wiedewol aan taal naar boeten. Ja, hij heeft natuurlijk een paar dagen binnen gezeten en dan
Dat is natuurlijk een beetje onrustig. Dus ja, het is klaar voor hem om naar buiten te gaan. In het orenverblijf staat Nano heel geïnteresseerd te zien. En hij maakt het contact met een heel leeg gebrom. Ja, klopt. Ze hebben ook Nano, het jonge mannetje. We hebben ook al elkaar gezien door het tussenstuk. Dus ja, ze hebben elkaar al een beetje kennis gemaakt. Ze hebben een beetje geluiden uitgewisseld en van wie ben jij en wat doe je hier? Dus, nou, het gaat goed. Hij is rustig aan het ontdekken. Hij heeft al gezwommen, inderdaad, een beetje afkoelen. Mooi weer. Dus ja, gaat goed. Ja, hij zit vlak achter die. Ja, nog wel een beetje naar kijken dat hij waar die is. Thijs houdt hem automatisch wel een beetje in de gaten. Ja, zeker. Nou, het is natuurlijk wel groot, gevaarlijk niet. Ja. Nano en Felix zitten nu beide in haar eigen boetenverblijf. En misschien komen ze ook nog wel bij elkaar. We kunnen zien dat ze bij elkaar kunnen als ze inderdaad gewoon rustig op elkaar reageren door het gaas heen. Dus nu is het inderdaad, je bent allebei nog vreemd. Maar ja, als ze inderdaad wat vriendelijker worden, dan zou het kunnen. Het is vreemde en het park rint langzaam vol voor de opening van het ijsberenverblijf. Er komt alleen nog een melding binnen dat er een groepje dwergflamingo's aan de verkeerde kant van het water kan binnen. Dat is net zo handig, want het water is aardig diep en flamingo's kunnen net zo goed zwemmen. Daarom had ze er vlug achterom. En Björn besluit de water te gaan. Ja, ik sprong op een gegeven moment het water in aan de rand, want de vogels gingen toch meer de bosjes in en kwamen een beetje verstrikt tussen de takken te zitten. Ja, en met die tere pootjes wou ik het risico niet lopen, dus ja, dan maar een natte broek. Dan heb ik liever dat de dieren nog heel zijn en dat is allemaal goed gelukt, gelukkig. Gelukkig staan de verzorgers altijd paraat voor dit soort grappen. En bij de ingang rint het nog lekker terug. We komen hier regelmatig, dus nou ja, dit is natuurlijk een leuke happening zo. De lange lens hak erop, dus het kan heven. Best ik benijd. Ja. Voor de gasten is er champagne en taart. En voor de ijsberen ijstaart. Ijs met levertraan en visk. Lekker. De burgemeester en de top van Libema is ook al aanwezig. En het nieuwe ijsberenverblijf rint heel vol. Tijd voor de opening. In dit blok ijs zitten 250 dagkaarten die we namens Aquazoo aan willen bieden aan de burgemeester. En de burgemeester heeft aangegeven dat hij die gaat verdelen via het kinderpakket. Zodat ook kinderen die anders niet de kans zouden hebben, toch een mooi dagje Aquazoo kunnen beleven. De burgemeester registreert de twee nieuwe ijsberen als inwoners van Ljouwert. Nou, ik ben heel blij. De familie Lips, die meer dierentuinen en andere parken in Nederland heeft, die heeft gezegd, hier zit een grote kans in. En die hebben ervaring en die hebben ook enorme bedragen nu geïnvesteerd. En je ziet hun ervaring daarbij. Ze doen het meteen goed. Ja, en dat voelen mensen. Hier ben je welkom en dit is een goede dierentuin. Want dit is wel de drugsbezochte plek van de hele provincie. Dat realiseren we ons misschien niet allemaal, maar zo goed was de dierentuin altijd al. En nu met vorig jaar zeehondenverblijf, nu de ijsberen, intussen ook nog meer andere dieren erbij gekomen, zal dat alleen maar nog meer het ontmoetingsplek worden van mens, dieren, natuur van onze stad en provincie. Felix en Nanou zijn van welkom. U hoorde ze net al veel lawaai maken, want ze willen eruit. Dus we zullen het niet te lang laten duren. En de bedoeling is dat ze het papier eraf gaan halen. De papieren van de ijsbeerverblijf hebben we dus eraf gehaald. Ja. En dat hebben we dus geopend. En hoe ging dat? Goed, volgens mij. Ja. Nano smikkelt ondertussen ons zijn ijsko. En er wordt om raak gefotografeerd. En Felix liet hem ook even zien. En wat vind je ervan? Ja, superleuk. Echt geweldig. En wat vindt hij ervan?
Ja, hij vindt het ook hartstikke mooi. Ik ben hier al vaker geweest. Maar als juist hoe het hier de oude in de maanden verloren is. Natuurlijk net alleen nog dit ijsberenverblijf, maar ik alle oren dingen. Dat is hartstikke mooi om te zien. Ja, ik vind het hartstikke leuk. We zijn er al naar uitzoeken. We zijn ook wel vaker op voor het westen naar ijsberen. Die vonden we prachtig. Maar ja, nou hebben we je dichtbij. En we zijn al mooi wat jaren lid. Dus ja, prachtig is het. Dat vind ik leuk. Vanwege een protte glas in het verblijf lijkt het alsof die ijsbeer op die jaar komt soms. Bij het plastic, toen kwamen die beren wel naar je toe. Ja, dat is wel waar, dat de beren zo naar je toe kwamen bij het plastic. Het is heel dik glas, hè? Ja. Wat dacht je toen? Toen dacht ik van, nou komt hij nou naar de stoel zo te doen, of komt hij naar de stoel om te kijken. En toen opeens zag je en toen keek je gewoon. Je dacht dat hij eraan kwam? Ja. Was je ook even een beetje bang, of niet? Ja, een heel klein beetje wel. Parkmanager Jeroen Lohmeijer is blij dat het nou klaar is, maar hij wil nog meer. Wij zijn heel ambitieus. We willen absoluut nog verder gaan groeien. Zoals ik al vertelde zijn we bezig met zeeschildpadden uit de Malediven. Binnenkort na de vakantie gaan we starten met het verblijf van de kapucijnenapen. We hebben nog wensen met krokodillen en we hebben nog wel een geheim wensenlijstje, maar daar gaan we het een andere keer nog wel eens over hebben. Zocht komende snij naar de laatste aflevering van uw dierentuin. We zoeken waarom en vooruit met de meiwerkers. Verder nog vragen? Blij dat ik weg ben of niet? Heel blij. Ja. Ben je ook herkend op straat of niet? Ja, nou niet zozeer op straat, maar wel vaak in de dierentuin inderdaad. Dat mensen gaan, hé, dat is Thijs van televisie. En zoeken we zelfs nog even bij de ijsberen. Komende snij op het Jelloeren, de laatste aflevering van uw dierentuin.